Dus lekker stampen. Doe maar. Ga eens nooit pakken, joh. Stampen, stampen. Oh. Oh, wat is dit mooi. Oh. Deze is wat tam, of nee? Ja, ik vind deze echt het aller. Kun je die bieten? Nee, dat zou ik niet. Ah, goeie. Een naaie dij. Een naaie zinnige vlog. Het is heerlijk, heerlijk waar. We hebben bij de theatertuin een heel leuk watershoek van de band gekregen. Dus daar zijn we even heen. En Fokke en Jelke zijn beide bij een pleersdwaarde. Fokke is daar een timmer en Jelke is iets op het lastje. En ze zijn daar bij jonge lampjes. Dus misschien kunnen we wel even een deel komen. Dus ik zal even hier dat backpack mij voor mijn Lois en Famke. Om dan even bij de lampjes te zien. Maar eerst dus even naar je watersplakje. Bij het theatergebouw in de theatertuin. Dus maar jullie? Waait het, hè? Kom, daar is het uit de wind. Kijk maar. Doen we naar Beppe? Beppe. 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 Hoi Beppe. Oh, is dat die schaduw? Hallo. Dat is grappig, dat is die schaduw, hé. Hallo. Hallo. Wil ik zwaaien? Goeie. Dat is grappig. Dat bist toe. Ja, op naar Beppe. Ja, kom op. Ja, dan komt er op. Dus lekker stampen. Doe maar. Ga eens nooit pakken, joh. Stampen, stampen. Oh. Stampen, stampen. Oh, lekker, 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 lekker. Stampen, stampen, stampen. En go. Nou, mama is even zien hoe mooi hoekje weer, hè? Boom Jan is dwaande met een hekken eromheen. Want zo'n grote waterplas, pool is hartstikke mooi natuurlijk, maar echt heel gevaarlijk voor die liedjes. Dus dan is hier echt een lietshoekje waar de liedsen bij hun vernuren kennen. Is het leuk, Famke? Koekoek! Koekoek! Ja. Als hier ook is. Ja? Dat is eigenlijk al hartstikke groot van jaren. Shit, dan gaat hij onder daarheen. Oeh! Shit. Oh jeetje, dat ben even vast. Ja. Echt van de Dit liedjes. is net als een wip af, maar die... Dat is een skommel. Ja. Hallo! Shit, daar. Oh ja, een soort skommel, een duo-skommel. Toet toet! Toet toet! Goed met je stief, hè? Mooi! Wat ik hier aan mooi zon is. Dan een beetje wetter, wil dat? Een beetje wetter. Nog even een nice zon. Ik heb hier een mooi bordje, hoor. Dit is leuk. Zit er zon in, Hilda? Oh, een beetje zon erin. Oeh. Nou, we binnen bij de plaats. Beppe Klaasje komt extra, maar Lois en Famke en Jara. Zullen we vast even bij de skipjes in, hè? Hoi, skipjes. Ah, dat is Beppe ook al. Nou, dat is wel leuk, want je bent echt 2 jonge knieën toe van ons heen gaan. Dus ik zal aan dus die 2 knieën ook ergens vinden kunnen. We zien dat ze al kreklijke grut met u zijn, jonge knieën. Wat Beppe? Beppe. Wist u hoe we binnenkomen vakken? Kijk nou, dan weer zien. Zullen we met de lampjes zien? Kom maar. Dan haal ik de baby kopen. Zie maar, de hek aan snel even tegen, want anders maar we gaan achter de skiën op. Echt leuk, maar... Ik denk dat mij misschien even zeker wel een keuring denken die dan. Chill, dat ik dat al vast. Doe maar net vakken, heel dan. Maar maar. Ja, heel natuurlijk. Oh. Oh, wat is dit mooi. Oh, Master Shen Lois. Hoi.
hem schattig? Dat is hier. Oh, dat hebben we hier met fjouwer, toch? Oh, die wil iets. Dit is wel heel bijzonder, want ze had fjouwerlampjes. Beetje doornemen. Och, wat ben je hem schattig. Hilda vindt het prachtig, hè? Mooi. Zie maar zitten, Sjen. Hilda, zie je? Sjen. Waarom jou? Er is een code die had krijgt fjouwer. Zo wel iets. Fjouwer, mem. Zo Mooi. Je bent fjouwer, Lois. Fjouwer, jonkies. Wat is dit mooi, hè? Vaak al hard een beet. Wat spelen? De kaaien. Rustig maar. Hè. Hoe is ze net? Lois, ik even Hoeft net. Hey Lois. Ze krijgt als een beetje, als een poeske of een puppy. Shit. Ah, jeugd. Hoe vies dit, hé? Oh, wat mini, hè? Krijg leuk. Ik krijg een keeltje geboren. Dit is mooi, Jara. Dit is dat mem had fjouwer kregen. Meestal krijgen ze 1 of 2, hè? Maar shit, fjouwer. Maar is dat hier bezig? Wat vind je hiervan, jongens? We zitten. Oh. Ze is echt gek mee bezig, hè? Wat is toe, Hilda? Met het klaasje. Tja, ze wilde gewoon niet klimmen. Gewoon aan het al uit doen. Had Beppe stront onder schoon, Beppe? Ze waren ook net bij de keltjes, Lois. Zo, ja. Is wel een Dit is met al wat grutter, hè? vanuit de mens. Lekker zacht, hè? Bultjes, hè? Had ik wel eerder bultjes? Ik had net. Nee, ik heb wel. Jara had wel in je beltjes. Die is mooi. Ja. Had hij een mooi kaartje tegen? Ze bescheert het toch even. Oh, het zaait er. Die mem is boos op me, die zak. Ja, dat was een bandje weer waarom mij. Haar bandje. Even iets gezien. Oh, deze Oh, die ben nog wel heel leuk, hè? die ben ik nog net heel goed wend om een mem, dus die wilde net zakken Dus is als juist die geboren. oren. Is juist geboren. Hey. Wat zaait er, Hilda? Maar waar ik nog een bij de kjeltjes in, Lois? Is leuk. Ja? Ben ik nog jonge kjeltjes? Ja, die ben ik. Plaatjes aan. Monsieur, ik naar bij de kjeltjes. Ah, goeie, hè? Waar hebben we hier, hè? Wel net, zie je. Die wil net op de vlog. Was dit op een vlag? Ah, jammer, Jostje is er al op. Die is mooi. Hey! Oh, Jere! Hey! Hallo! Tante, kom eens. Hey jongens! Hoi! Waar is er dan? Welke? Het keeltje? Ja. Die is al voort. En de oren die is al weer in de melkput. Ach, heen. Blijf staan hier. Oh, Ik vind deze leuk. die vies toe mooi? Ja. Nou, 24 euro had ik het. Meer brengt dat wat even. Dat is ook net best hoor. Scotch. Deze vind ik het leuk. Dit is wel heel mooi in hier. Nou, nemen we die jaren. Ja. Ja. Oeh, dat is leuk. Kijk, dat is echt wel weer zo. Eerder weg? Lekker jaren? Doe maar handje. Ja, maar handje. Zo. Deze is wat tam, of nee? Ja, ik vind deze echt het aller. Kun je die bieten? Van ze al, ja. Oh, Nee, sta ik niet tussen. zag je tussen? Ik kan het bieden. Ik kan alleen maar zoeken. Ik vind deze echt heel geweldig. Heel leuk. Kist het zien ja, dat het dezelfde deze duur is? Ja. Wel Het eens. is wat donkerder. Oh, hallo. Ja, dit is een beetje de rerige, toch? Ja. Ja, ik vind hem iets donkerder. Mooi. Oh, zit al stroom op, jongens. Maar net om. Dit is een beetje wat grutter, Ildau. Een beetje heel botkurter. Heel bot grutter. Tja, en hier is hier zien een riegen. En dan willen ze hier molten. Hier is de malkput. Ze zijn op hun beurt te wachten. Lekker rond eten. En ze hadden een sensor komen. En dan weet ze precies wanneer ze genoeg gewoon hadden. Komt er niks meer uit. En dan de volgende aan de beurt. Stier ik te wachten, vrouwje. Op je beurt. Ik brakjes haar. Dit is mooi, Hilda. Wat treffen we hier net? Dat we hier even zien mogen. Bij de kjeltjes en de kei. De lampjes. Die is mooi, hè? Ik denk dat de skreek dan beginnen. Met een mooi rustig. Denk ik, kijk, ja. Nou, we gaan nog even bij de lampjes en de kjeltjes. En dan gaan we naar de hoes. Is het dood? Kijk,
Doko. Fucking druk bezig. Oma Jelkes in bus. Al je warber hier, die hebt hier. Het werk op een boerderij nooit kleerjaren. Wist altijd er wel iets. Ja, mijn zuster was je. Oh jeetje. Dat is een joekel. Dikke tank. Hier komt de malk in. En dan wordt het weer ophellen. En dan krijg je weer lekker malken en toetjes. Precies. En deze die moeten haar skjelje. Neem me niet. Ach ja, de stit ze weer. Wie de reden. Die is wel mooi, hè? Deze is zo leer. Ik vind ze eigenlijk al wel heel leeg. Hé, hey, wat ben je wat bang? Deze is gewoon heel, die is net zo bang. Zaken zei dat die tam is. Ja, Tam. Hé, hey, Hilda, we gaan naar huis, joh. Hilda krijgt net genoeg van de beestjes. Dit is vet op. Ja, die is leuk, hè? Jara had nog een beetje hindershow van wie. Jara wou eigenlijk net naar huis. Krijg ze net bij mij erbij. Pronkje, net. En wat is nou die favoriete beestje, Jara? Is dat een keltje, of is dat een lamk, of is dat het hinder? Een keeltje of een hinder? Ik zou dan toch kiezen voor een keeltje van jaren. Mooi Zo beestje. 18 hier. 18 hier, hoor, dat is al een hele aan. Een stukje zien. Ja. Mooi, hè? Maar wie mocht je wel eens vaker heen? Ja, dan kunnen we wel eens even vaker heen. Maar die tante maar even bedanken. Dan gaan we naar huis. Ja. Ga je een lekker eten krijgen, jongens? Lekker. Nou, wij zullen weer op Hoezo, want we hebben hier een prachtige middag op de boerderij. Ik ga je eerst zien het nieuwe watersplakje bij de theatertuin voor de Lietse bandjes. Een hartstikke mooi trampoline en een skommeltje. En nou ja, we mochten hier even bij de lampjes zien. En dan weer ik nog kjeltjes. Nou, en ik krijg erbij en haast net bij mij naar huis. Want Jara is die al, hè? Jara, gies mij? Nee. Maar wat zullen we nou zeggen, Jara? Is dit nou een leuke vlog? Abonneer. Zet een blauw toen kom, hey. En vind je het net? Deel het dan even. Van dit hebben. Hey, on een nieuwe chitsvlog.